Gaat zo doen. Met Lorena zit tanken. Kijk. En dit is RSVD pin. Ja. Non, papa. Sommige gaan niet uitstappen. Ja. Nee, niemand gaat eerste etage. En die zo mee? Oké. Allemaal ze zijn gegaan naar de tweede verdieping. Wat is die ene grote Super, hè? Kijk, Bietje, kijk hoe mooi. Kijk, 아니 2층 간다 안 그랬나? kijk. 아. Steek. 근데 이제 2층에서 내려서 걸어 내려온 거야. 보는 거야. 오, 진짜 무섭다. Oh, wij zijn hier. Kijk, Bietje, wij zijn. 오 마이 갓 진짜. Ja. Messieurs, dames, vous êtes au deuxième étage, tout le monde descend, vous changez d'ascenseur pour le troisième étage. Second floor visit, you have to change the lift to go to the top. Oké, kom maar. Aviso a que cambiare de ascensor para subir a la última